Arno Westerhof, zanger van de band Wall Street. Jullie noemen jezelf de beste, zo niet de gezelligste band van Nederland. Hey, is dat zo? Ja, natuurlijk is dat zo, absoluut. Nee, er zijn heel veel goede coverbands in Friesland. Absoluut hoor, dus nou goed, je moet een beetje zelf wat onderscheiden, maar het valt niet mee. Maar het gaat, van jezelf vind je dat je het dat vrij goed doet. Hoe gaat het in deze toch economisch zware tijden? Is het dan als band makkelijk om nog aan optredens te komen? Nou, we zitten natuurlijk bij een boeksbureau, hè, Young Bookings, dus die doet wel enorm goed zijn best. Maar je merkt natuurlijk wel, net als iedereen denk ik, dat ze houden de hand wel een beetje op de knip. Dus ja, het is wel lastiger. Maar de dorpsfeest hier in Friesland, daar bezuinigen ze niet op. Dat gaat altijd door, dus dat is altijd super om te doen. We willen het natuurlijk niet over negatieve zaken hebben. Ik wil het met jou vooral over de Admiraliteitsdagen hebben en de Night of the Proms. Fantastisch evenement, hè? Super, helemaal heel mooi georganiseerd. Ik ken de mensen die het organiseren. Ze zijn er al maanden mee bezig, echt super in elkaar gezet. Nou, ja, het is zoveel mensen, het is prachtig weer. Nee, goed voor elkaar, echt te gek. Zijn er in Nederland veel van dit soort evenementen waar jullie bij betrokken worden als band of jij als solist? Nou, niet waar ik bij betrokken word, nee. Maar ik weet niet of dit het in Friesland denk ik sowieso dat het niet zo veel voorkomt. Maar ik denk wel dat het vrij uniek is. Hoeveel tijd vraagt het nou om je hierop voor te bereiden? Want je staat onder andere met Opus 3 op het podium. Dat lijkt me toch wel veel voorbereidingstijd. Ja, er zit wel veel voorbereidingstijd in. Nou, goed, ik was een beetje, ja, ik heb eigenlijk de laatste week pas echt goed kunnen repeteren. Want het is natuurlijk een hele organisatie. Al die mensen bij elkaar krijgen, dat valt gewoon ook niet mee. Maar dat hebben ze op zich heel knap gedaan. Maar er zit inderdaad wel wat tijd in, ja, dat klopt. Gaan we even vlug naar de toekomst kijken. Wat staat er voor jou allemaal in de toekomst nog op het programma? Voor mijzelf? Ik hoop, ja, met Wall Street spelen we vrij veel. We proberen daar een nieuw concept te maken waardoor we ons nog beter gaan onderscheiden van de rest. Daar kan ik helaas niet al te veel over vertellen, maar dat gaan we volgend jaar zien. We moeten het spannend houden. En daarnaast probeer ik zelf nog alleen wat dingen als troubadour, wat dingen te doen onder de naam Anno Nu. Dus ja, ik hoop wel dat het een heel muzikaal jaar blijft en dat het wel alleen maar meer wordt. Je straalt uit dat je een gelukkig man bent, klopt dat? Ja, zeker. Zeker. Ja. Zeker als je hier in het Dokkum bent, hoe kun je nou niet gelukkig zijn met zoveel mensen, zo goed publiek. Nou, dat is echt mooi om te doen. Arno Westerhof, bedankt. Geen dank. Jullie ook.